Goedenavond, het is tijd voor het Zeeuwse nieuws van vandaag. De trein missen was vandaag net iets minder erg dan normaal gesproken. Sterker nog, de trein missen kon zelfs de kerstsfeer verhogen. In Vlissingen, Middelburg en Goes trad namelijk het koor Sing at Sea uit Oostkapelle op met kerstliederen. Wij zingen vandaag op stations in Vlissingen, Middelburg, Goes, Roosendaal en Breda. Breda 2 keer zelfs. Kerstrepertoire van de vocalgroep Sing at Sea. Het koor reist per trein, dus zit er tijdsdruk op het opbouwen en afbreken van hun spullen. Maar daar merken ze eigenlijk niets van. Het zit een strakke planning, we zingen een half uur. We hebben steeds een kwartier opbouwen en een kwartier afbreken. En we hebben iedere keer 5 minuten over, dus niks aan de hand. Het gaat als een trein. Voor sommige mensen in station Goes kwam het optreden als een verrassing, maar wel als een prettige verrassing. Het was voor mij helemaal nieuw. Ik had de auto hier geparkeerd en toen ben ik even langsgekomen. En ik werd aangenaam verrast. Ik zag u enthousiaste filmpjes maken. Doen ze het een beetje goed? Ja hoor, gaat heel mooi. Dus ik vind het wel heel mooi klinken hier zo'n hal. Ja. Het past wel bij de sfeer hier zo. De kerstsfeer op station Goes wel te verstaan. Maar de trein wacht op niemand. Een uur na aankomst verdween het koor weer uit de stationshal. Op naar het volgende optreden in de stationshal van Roosendaal. Er komt heel wat bij kijken om een gerecht perfect op de foto te krijgen. Dat weet fotograaf Mark Nedermans uit Terneuzen inmiddels wel. Hij maakte het boek Potten kijken, waarin bekende en minder bekende Zeeuws-Vlaamse horecahelden recepten en hun verhaal delen. Er zijn natuurlijk heel veel sterrenkoks en ook niet-sterrenkoks die inderdaad of zelf een boek uitgeven of eens een keer met een recept in een blad of in een boek naar voren komen. Maar ik vond die samenvoeging wel heel erg leuk. Het is in feite productfotografie, waar ik de laatste jaren heel veel mee bezig ben. Alleen, ja, het heeft nog net iets meer, vind ik. Kijk, als ik een kruimeldief, noem maar wat, of een koffiezetapparaat fotografeer, is ook leuk hoor. Maar met eten kun je nog net iets meer doen. Onder meer Sirko Bakker van 2-sterrenrestaurant Pure Sea in Katzand deelt zijn keukengeheim in het boek. De chef is een van Nederland zijn helden, maar er staan er meer in. Sergio Herman die heeft het voorwoord geschreven. Dat is wel iemand waar ik tegenop kijk. Dat vind ik echt wel super knap dat iemand uit onze regio zo goed doet. De fotograaf heeft in ieder geval de smaak te pakken en wil nog wel een boek maken. En waarschijnlijk ook wel op culinair gebied. Niet alleen Zeeuws-Vlaanderen, maar gewoon heel Zeeland. En ik denk dat we daar echt wel hele mooie dingen kunnen gaan maken. De kerstsfeer zit er al goed in de Grote Kerk in Goede tijdens de kerstfair. Waar nog even de laatste decoratie en cadeautjes konden worden ingeslagen. Ik heb iets heel grappigs gevonden. Dus een leuke hond. Denk wel gezellig. Die mag gezellig op de bank bij mijn katten. Dus kijken hoe ze op reageren. Voor de gein. Ik heb uiteraard genoeg versierd. Maar deze zijn bijzonder. Het zijn een beetje ouderwetse kerstballen eigenlijk. Nou, ballen niet, maar van die druppels. En helemaal geweldig. Zo echt zoals ze vroeger waren. Dus dat heeft ook weer een bepaalde sfeer. En die kunnen er zeker nog bij. En terwijl de een spullen koopt, is de ander bezig met het uiterlijk. Ik heb mijn nagels laten lakken in roze-rood beetje kleur. Een beetje voor kerst. Iedereen heeft zoiets van een hele jaar hard gewerkt. Bijna kerst. Nou gaan we even lekker ontspannen in de Achterkerk en meedoen met de Achterkerkeren. En dus is ook deze 20e editie druk bezet met honderden atleten. En 3 daarvan gaan al snel er vandoor. Tim van den Broeke, rechts de winnaar van vorig jaar. Naast hem Floris Willeboortse en links Erwin Harmes. En zij nemen gelijk veel afstand op de rest van het veld. Floris Willeboortse komt uit Middelburg, Tim van den Broeke uit Vlissingen. En ze laten hier Middelburger Erwin Harmes achter zich en gaan er met z'n tweeën vandoor. Er wordt in totaal 14 kilometer gelopen. En Van den Broeke neemt hier een gaatje op Willeboortse en breidt dat gaatje op het strand uit. En zo lijkt Tim van den Broeke zijn overwinning te kunnen gaan prolongeren.
Want hier bij het verlaten van het bos bij Westhoven is zijn voorsprong al zo'n halve minuut. En dat is inderdaad voldoende. Winnende tijd 43 minuten en 36 seconden. Willeboortse wordt op 12 seconden tweede. Hij kwam dus nog dichterbij en het werd nog bijna spannend. Ja, ik had er zelf niet zoveel van meegekregen, maar ik denk iets te vroeg gepiekt. Komt, hoe zeg je dat? Dat komt bekend voor na de kerstborrel, zeg maar. Rolstoelbasketbal op hoog niveau vandaag in Sporthal De Sprong in Middelburg. Onder toeziend oog van bondscoach Gert-Jan van der Linden speelde de Middelburgse club RBVM in de eerste ronde van het bekertoernooi. Als enige niet-eredivisieclub. Een uniek moment, want de laatste keer dat de ploeg van spelercoach Mark Aalders op dat niveau speelde, gaat terug tot 2011. Het is bijzonder, want ook met deze ploeg spelen we geen competitie op dit moment. Wat heel jammer is. Ik hoop daar volgend jaar weer verandering in te brengen. Dat we ook echt weer in de eredivisie mee kunnen doen. Dat we daar genoeg mensen voor hebben. Daar hebben we op dit moment gewoon te weinig mensen voor. Maar ja, bijzondere dag, zegt dat wel. Ja. En op die bijzondere dag liet RBVM zien dat de club goed kan basketballen. Zo werden clubs uit de eredivisie in de felle wedstrijden verslagen. En naast het sportieve aspect merkt Aalders ook dat het bekertoernooi erg belangrijk is voor het imago van de sport. Ik denk het wel, ja. Als je net, ik weet niet of jullie net hebben gekeken daar zo in de opening. De korfbal is bezig, andere sporten zijn bezig. Ja, het is toch wel gaaf om te zien. Dus mensen kijken, lopen toch heel even binnen, komen heel even op de tribune zitten. Hey, dit wil ik wel even zien. Voor de rolstoelbasketballers was het een geslaagde dag. En als het aan Mark Aalders ligt, krijgt het ook nog een vervolg. Dus ik denk dat we naar de finale ronde kunnen komen. Ja, ja. En dan gaan we natuurlijk voor de eerste plaats. We hadden op zich een redelijke dag, maar het was wel vaak bewolkt. Al kwamen er vanmiddag wel een paar betere opklaringen. Maar regen was er bijna niet en het werd 9 à 10 graden. Wel met een behoorlijke wind erbij, windkracht 4 tot 5 en aan zee soms windkracht 6. Vanavond neemt de wind af en draait naar het zuidoosten. En die krimpende wind verraadt de aankomst van een front. In de loop van de avond gaat het van het zuiden uit af en toe regenen. En ook vannacht valt er af en toe regen of motregen. Maar naast de regen is het vannacht vrij rustig weer. Dat is het ook morgenochtend. Er is dan niet veel wind. Het is wel een beetje wisselvallig in de ochtend met enkele buien en een paar kleine opklaringen. Morgenmiddag is er weer meer kans op wat regen. Totaal valt er aan regen tot morgenavond wellicht 6 tot 8 mm. Maximum temperatuur 9 graden en later een matige tot krachtige westenwind. Maandag en dinsdag is er een vrij stevige westenwind met soms een paar buien, maar vooral maandag ook flinke opklaringen. De kerstdagen zijn sowieso kalmer met veel minder wind en eerste kerstdag lijkt helemaal droog te blijven. Mogelijk valt er op tweede kerstdag een bui. Tot zover nieuws en weer voor vandaag. Straks een terugblik op het nieuws van de afgelopen week.